geweldig. Hè? Ik vind het nu een leuke hier. Want de laatste keer dat ik zoveel blije gezichten heb gezien, dat is geweest wie in Remunje Jos Verrij is opgestapt. Wat een jongen. Ja, ook voor de BN'ers. Ik ben naar RTL Boulevard aan het kijken. Huur ik ze zeggen, Gordon uit de toppers. Datzelfde geluid, dat vertel je ze in het jeugdjournaal op een ganse ander meneer. Hangbuikzwijn ontsnapt uit Artus. Geweldig. Hey, en heb je in augustus ook allemaal dat nieuw programma gezien? Sterren springen. Dat Patty Bracht. Heb je dat Patty Bracht ook in dat water zijn ploffen? Dat houdt ganse dikke lup. Ja, daar zie ze niks van met dat badpak aan. Dan kijk je toch liever naar die documentaire van onze Nederlandse trots, astronaut André Kuipers. Want hij is er in zijn ruimtemissie achtergekomen dat er hier in Europa gaat is wat nog sneller gaat dan het licht. De staatsschuld van Griekenland. Ja, volgens onze ex-minister van Financiën, Jan Kees de Jager, proberen die Grieken ons voor de gek te houden met dat gratis drankje na het eten. Ik zeg, hoezo? Ik heb de oplossing voor de Griekse crisis. Ik ben naar zo'n Grieks hotel gegaan. Ik zeg, ik wil die 14 dagen vakantie vieren. Zet de eigenaar, als ze mij 100 euro borggeeft, dan kan ze dat hotel even bekijken. Ik lik dat geld neer, dat pak gelijk die 100 euro. Geet hem met nog de slechter, want dan moest ook het boterhammenvlees van de ontbijt betalen. Betaalt en dan zoet de schuld, die slechter, dat pak die 100 euro. Geet hem met nog de elektricien, want dan past de koeling kapot gaat. Betaalt en dan zoet de schuld. De elektricien, dat pak die 100 euro. Geet hem met nog de bakker, want dat was persjeurig geweest. Betaalt de rekening van de flyer en dan wordt de schuld. De bakker, dat pakt die 100 euro, geet hem met nog de kroeg, want dan ging zich nog het werkdukker in het drinken. Wordt hij ook de schuld. Dat kost alleen, die schuift die 100 euro door naar een dame aan de andere kant van het buffet. Die deed dat er gaat liggende werkzaamheden voor hem. Wordt hij ook de schuld. Die dame die pakt die 100 euro. Geet hem met naar dat hotel waar ik rondje kijken ben, want die huurde dukker een kamer. Betaalt en dan wordt hij ook de schuld. Op dat moment kom ik uit de lift. Ik pak mijn 100 euro terug. Ik zeg tegen de eigenaar, ik wil toch eens even in een ander hotel gaan kijken.